Mijn naam is Izzy Gerstenbloed. Ik ben public health arts. Ik ben gespecialiseerd op het gebied van sociale geneeskunde, public health medicine. En ik ben ook epidemioloog. En ik werk al geruime tijd samen met de openbare gezondheidsafdeling op Bonaire. Dat ook namens de RIVM ter ondersteuning van wat men zelf al doet. En dat doen we al een tijd lang. Ik wilde vandaag even wat uitleg geven, omdat één vraag die natuurlijk naar voren kan komen is: in hoeverre is Bonaire prepared, hoe zeg je dat in het Nederlands? Voorbereid en die ook conform de aanbeveling van de WHO, de Wereldgezondheidsorganisatie, dat er een systeem is waarin je de gezondheid van de bevolking kunt monitoren. In hoeverre lopen we achter de feiten aan, weten we het niet. En vandaag wil ik alleen maar informatie geven over hoe doen we dat? Hoe doen we dat op Bonaire? Want even ter geruststelling, ja, er is een systeem. En die is er al jaren, om te werken samen met huisartsen op Bonaire, die week in, week uit, om niet ons helpen door te turven, door bepaalde syndromen te turven, waardoor wij een beeld kunnen krijgen van: zijn er rare dingen aan de hand op Bonaire, ja of nee? En als die er zijn, wat is dat dan? Dus er is een systeem waardoor wij makkelijk kunnen zien: hé, er is iets gaande. En waardoor de mensen van de openbare gezondheid daar dan gevolgen aan kunnen trekken. Van: zijn er specifieke dingen die we moeten doen om de burgers te waarschuwen? En zijn er ook bepaalde maatregelen die genomen moeten worden ter preventie? Nou, dus dat systeem is er. Dat noemen we de Syndromic Surveillance Systeem. Dat heb ik dan hier, er zijn een paar plaatjes dat ik u wil laten zien. Nou, op die plaatjes, wat ziet u dan? U ziet allerlei kleuren, een rode, een oranje grafiekje en daaronder als achtergrond die lichtblauwe balkjes. Nou, die lichtblauwe balkjes zijn het huidige jaar, per week. En die andere grafiekjes, dat is gebaseerd over de afgelopen 7 jaar wat wij aan bepaalde dingen aan het monitoren. Dus die huisartsen die wekelijks aangeven, die turven mensen met in dit geval koorts met respiratoire symptomen. Nou, respiratoire symptomen is geen moeilijk woord, maar het betekent koorts met problemen van de bovenste luchtwegen. Dus hoesten, niezen, keelpijn, keelklachten, etc. Dat soort dingen. Dat soort klachten, die worden gewoon geturfd. Niet moeilijk doen, alleen turven. Kijken wat er ongeveer voorkomt. En als je dat bekijkt over het jaar heen, dan zie je wat schommelingen. Maar plotseling zie je de laatste weken het aantal gevallen, aantal nieuwe gevallen die met respiratoire symptomen komen, dat steekt uit boven het gemiddelde. En daar gaat het om. Als we dingen vinden die boven het gemiddelde uitsteken, is dat een signaal: hé, er is iets anders aan de hand dat anders is dan normaal. En als wij dat zien, dan nemen wij actie, dan vragen we die huisartsen: hé, kun je bij een aantal van die patiënten die met die symptomen binnenkomen bepaalde uitstrijkjes maken, dus extra diagnostiek doen, zodat wij weten wat het is. En in dit geval, dit speelt nu op Bonaire. U hoort mensen zeggen: hé, er is een griep die waart op Bonaire. Dat klopt, er is een griep. En het is een echte griep. Want we hebben dus nu kunnen detecteren dat het gaat over influenza AH3. Dus we weten, we hebben gedetecteerd, het gaat over influenza. Die is nu rondgaan in Bonaire. En daarom dat ook de mensen van de openbare gezondheid ook aandacht vragen voor grieppreventie. Dat zij wijzen op vooral mensen met veel risicofactoren, dat zij hun jaarlijkse griepvaccin moeten hebben. En men wijst ook op de maatregelen die je kunt nemen wanneer je hoest, wanneer je niest. Want via druppeltjes-effect kun je andere mensen ook infecteren. Dus hoe moet je dat doen? Hoe bescherm je ook en hoe help je ons met z'n allen beschermen en dat de griepvaccin niet verder verspreidt en nog meer ellende veroorzaakt bij meer mensen?